Nou, volgens mij zou die Ja, dat is eigenlijk wel een Hier het aan? Zeker. Ja. Alles werkt. Nou, mooi. Is er nog straks in de huis staan? Beweer ik dat ze dingen jaren kennen, nou dat zijn we geen, ik weet het net. Ja, nou dat ik mijn maat van binnen in die staat van nou jaren denk ik dat ik geen geluk van hebben, die zit ik wel dat zal belangrijke wedstrijd. Maar die hier ook ken je van je, want die is al direct naar huis. Ik geloof in alleen dat goede man is. Hij was het. Hij is heel goed snel. Ja, zo. Maar dan was echt zo goed. Ja, ja. Dat was net vervangen hier, best alleen nog. Ja, eigenlijk had hij erbij niet. Ja, zo. Ja, die met de camera kan ik ook zo lachen zeggen. Ja, die met de zeer weg. Ja. Oké. En ik weet gewoon filmpjes bij inmiddels stadion. Ja. Ik wil ook alles Oké. Nou, we houden maar wat onder die molen, en dan zetten we die boven die planken op de marktplaats. Ja, dat is me nodig. Ik zou het krijgen, ik zou de eerste keer maar hier staat een plankje. Ja, dat is wel een. En dan denk ik, maar ik ben wel ontdekt, zo niet denk ik. En dan zit het zo. Ja, ik jong deze. Ja, ik heb wel hier, hè? Oh, dan zal ik Shell in een recordtempo zoek te krijgen. Ja, dat moet maken worden. Dat moet maken worden. Maar ik ken snel, joh. Kijk je maar. Ja, zet maar erop. Klaar. De laatste van de Canadese minister uitlezen zijn de Twitter in mijn seks. Onze vrouw ligt er al en het minister Ja, 4 voor u.